werk je veilig? Sorry hoor, nee. Hoe werk je veilig? Door goed op te letten, denk ik. Dat is een hele goeie. Ik weet het niet. Veiligheidshelm, handschoenen, overal. Goeie schoenen. Ik sta hier vandaag met Ton en Ton is preventieadviseur. En ik ben eigenlijk heel benieuwd wat dat nou precies inhoudt. Ik ben preventieadviseur van STIGAS. En STIGAS staat voor Stichting Gezondheidszorg, Agrarische Sectoren en Groene Sectoren. En wij dragen eigenlijk de gezondheid, veiligheid en duurzame inzetbaarheid uit naar de klanten. En als je op locatie gaat werken of voor het eerst eigenlijk ergens gaat werken, zijn er dan bepaalde dingen waar je op moet letten? Ja, ze moeten natuurlijk, de werknemers moeten natuurlijk geïnstrueerd zijn in het werk. Dus ze moeten, als het goed is, een werkinstructie hebben gekregen of waar hun werk uit bestaat, zal ik maar zeggen. De taken die ze moeten doen, dat ze dat hun dat bekend is en de risico's die daaraan verbonden zijn, dat ze die weten. Ja. We staan hier natuurlijk nu ook op een locatie en er zijn daarachter mensen ook aan het werk. Wat zijn dan de eerste dingen die je opvallen? We kijken natuurlijk dan in de breedste zin van het woord. We kijken dan naar hoe ze het werk doen. Wat voor hulpmiddelen dat ze bij zich hebben. Wat voor gereedschap. Dan kijken we natuurlijk of dat verantwoord gereedschap is, of dat veilig is. En ook naar de persoonlijke beschermingsmiddelen die ze moeten dragen bij bepaalde werkzaamheden. Precies. Want wij proberen natuurlijk de werkgevers en de werknemers te motiveren om juist zo veilig mogelijk ook voor hunzelf de werkzaamheden uit te voeren. En dat dragen wij dan ook, dan geven we dan advies in. En dat kan schriftelijk, maar dat kan ook via een mondeling of via een voorlichting. Om juist hun alert te maken om daar zelf verantwoordelijk mee om te gaan. Leuk dat je weer gekeken hebt. En wil je nou meer weten of ben je op zoek naar een baan? Ga dan snel naar onze website www.ab-werkt.nl. Ik hoop dat je de volgende keer weer kijkt.